Moeder in Zeeuws-Vlaamse zedenzaak veroordeeld en lange rijen voor corona-sneltesten. Dit is het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. 10 jaar cel, dat is de straf voor een 44-jarige moeder uit Terneuzen die actief meewerkte aan het jarenlang seksueel misbruiken van haar 2 dochters door haar partner. De uitspraak van de Middelburgse rechtbank is gelijk aan de eis van het Openbaar Ministerie. Verdachte heeft op een huiveringwekkend intensieve wijze met samengewerkt en een essentiële bijdrage geleverd aan de niets ontziende manier waarop soms met of in bijzijn van anderen de lichamelijke integriteit van haar dochters keer op grove wijze schond. De rechtbank rekent dit verdachte bijzonder zwaar aan. Juist ook omdat zij als moeder bij uitstek degene was die haar dochters met alles wat in haar macht lag had kunnen en moeten beschermen. De slachtoffers zijn zeer zwaar beschadigd. En geen enkele straf kan dat ongedaan maken of herstellen. Dus elke straf zal hierin altijd tekortschieten. We zijn er op zich wel blij mee. Het is in ieder geval niet lager gesproken. 10 jaar is goed. Ja, het is alsnog weinig, maar ja, we moeten het ermee doen. De rechtbank oordeelde maandag dat de moeder van het misbruik wist, de slachtoffers beschikbaar stelde en hielp bij de voorbereidingen en de planning. Zo regelde ze slaapmiddelen en pijnstillers voor de dochters. Naast de 2 zussen werd ook een vriendinnetje misbruikt en ook daar is de vrouw voor veroordeeld. En dat vriendinnetje vertelde eerder dit verhaal. De 21-jarige Ramona zat op school met Naomi, de oudste dochter van de verdachte. Als vriendinnetje kwam ze regelmatig bij de familie thuis. Ja, dat was het op zich best wel leuk en gezellig. Ik had verder ook geen vrienden omdat ik vaak gepest werd. Dus daarmee bleef ik ook bij Naomi. Ze hebben mij later ongeveer 3 tot 4 keer misbruikt. Een van die keren was toen Ramona mee mocht op vakantie met de familie. Daar greep Pascal zijn kans, al neemt ze Tanja minstens zoveel kwalijk. Zij stond erbij en keek ernaar. Zij wist er wel van, want ik ben later na de misbruik ook naar haar toe gelopen. Van ja, klopt het wel? En ze zei, deed maar net alsof dat het allemaal normaal was. Zij heeft eigenlijk nooit in die jaren nooit wat gedaan, terwijl ze het kon doen. Ik neem Tanja meer kwalijk dan als Pascal zelf. Thuis vertelt Ramona niets tegen haar ouders over het misbruik. Ze durft niet. Uiteindelijk komt het er toch uit. Mijn gedrag vertoonde anders. Ik heb ook zelfmoordneigingen gedaan. Ja, toen heb ik wel een gedeelte gezegd wat er eigenlijk aan de hand was. Haar ouders stappen naar de politie. Maar eenmaal daar houdt Ramona opnieuw haar mond uit angst. Pas in 2019 gaat Ramona alsnog naar de politie en komt de zaak aan het rollen. Nu volgt ze de rechtszaak op de voet. Zo las ze een slachtofferverklaring voor in de rechtbank in de zaak van Tanja. Je noemt jezelf wel een moeder, maar die eerdernaam verdien je niet. Wat je bent, zijn geen woorden voor. Onze toekomst is verkloot. Ik kan niet meer naar school een opleiding af te maken, werken zoals een normaal persoon. Telkens bang van mensen, jarenlange therapie, mentaal helemaal naar de kloten. Ramona kiest er bewust voor om haar verhaal in alle openheid te vertellen. Ja, zodat iedereen het horen kan, aangezien wij jarenlang niet geloofd werden door niemand aan niks. Ja, iedereen mag het horen. Voorlopig zijn de rechtszaken nog niet voorbij. Pascal, die 8 jaar cel en tbs kreeg opgelegd, is in hoger beroep gegaan. Of Tanja in hoger beroep gaat, moet binnen 2 weken duidelijk worden. In de tussentijd vindt Ramona veel troost bij haar huisdieren. Met dieren kan je makkelijker praten en ja, ze verstaan het beter dan mensen. Op vakantiepark Marina Beach in Hoek is maandagmiddag een 63-jarige man uit Oostburg overleden. Het slachtoffer werd gevonden in de buurt van een chalet op het park. Volgens de politie is de man overleden door een gaslek dat ontstond tijdens een reparatie. Werknemers van scheepsbouwbedrijf Dame in Vlissingen-Oost krijgen een bonus van €1000 als ze een nieuwe collega vinden. Dame heeft dringend personeel nodig voor een aantal nieuwe projecten. En normaal gesproken werkt het scheepsbouwbedrijf via banenbeurzen en bezoeken aan universiteiten en hogescholen. Maar dat viel stil door coronamaatregelen. Er zitten wel voorwaarden aan de bonus van €1000. De kandidaat moet de naam van de werknemer noemen in een sollicitatiebrief. De kandidaat moet natuurlijk ook aangenomen worden en hij of zij moet de proeftijd doorkomen. Fysiotherapeuten worden overspoeld door een grote hoeveelheid ex-coronapatiënten. Die moeten na hun besmetting vaak nog maandenlang revalideren. En de druk op de praktijken is des te groter omdat er al een tekort was aan fysiotherapeuten voordat de coronapandemie begon.
Dit is een tafereel dat je nu veel ziet bij fysiotherapeuten. Ex-coronapatiënten die bij de fysio aankloppen om hulp omdat ze maanden na hun besmetting nog klachten hebben. Zoals Omroep Zeeland-collega Saskia Everaars. Ik merkte gewoon dat ik heel veel op de bank lag. Dat ik heel moeilijk vooruit te branden was. Dat heel veel dingen me moeite kosten. En toen heeft de huisarts me doorverwezen naar dit revalidatietraject waar ik nu in zit. En mij heeft dat enorm geholpen. In heel Zeeland zijn er ruim 1600 ex-coronapatiënten die worden behandeld bij een fysiotherapeut. Met name in gebieden die hard getroffen zijn door corona, zoals Tolen en Rijmerswaal. Maar ook hier in Oost-Soeburg staat de telefoon bij de fysiotherapiepraktijk roodgloeiend. Goedemorgen, Paramedisch Centrum in Balans met Esther. Wij zijn begonnen met 2 fysiotherapeuten die bij ons vooral de longrevalidatie deden. Maar inmiddels hebben wij 7 therapeuten op moeten leiden om de mensen met corona goed te kunnen begeleiden. Lukt het nog om al die ex-coronapatiënten de zorg te bieden die ze nodig hebben? Het lukt wel, zeker op het moment dat we ze hier hebben. Maar het direct plannen van de mensen op het moment dat ze bellen, dat wordt langzaamaan wel een probleem. Hoe lang moeten ze dan nu wachten tussen wanneer ze aankloppen en therapie kunnen krijgen? Dat kan oplopen tot een paar weken. Al die extra patiënten komen dus bovenop de niet-coronazorg, terwijl er al voor corona veel te weinig fysiotherapeuten waren in Zeeland. En dat betekent enorme druk op de bestaande fysio's. De branchevereniging probeert daarom dat tekort nu op te lossen, maar waarschuwt dat het op korte termijn alleen maar erger wordt. Als we kijken naar de komende 5 jaar, dan komen er eigenlijk alleen maar een groter tekort. Je ziet in sommige gebieden in Zeeland gaan nu binnen 5 jaar een substantieel deel van de fysiotherapeuten met pensioen. Dat merk je zeker in Zeeuws-Vlaanderen. Dus is de drukte bij de fysio's voorlopig ook nog niet voorbij. Zeker als je ziet dat het herstel soms langer dan een half jaar duurt. Er zijn op dit moment nog steeds mensen die besmet raken met COVID. En ik verwacht dat we zeker dit jaar nog absoluut die revalidatie van die coronapatiënten een behoorlijke druk zullen ervaren. En de coronapatiënten zelf, die hopen vooral dat ze snel weer hun leven kunnen oppakken. Dit wil je echt niet. Dit wil je gewoon niet. Dat je gewoon niet zo heel veel meer kan. En dat je maar 20-30% bent van de persoon die je was. En dat ook niemand weet of je ooit nog die persoon wordt. De dierenambulance heeft in 1 dag tijd al zo'n 25 gewonde meeuwen moeten redden. De meeuwen worden massaal aangereden als gevolg van hun jacht op vliegende mieren die deze dagen uitvliegen. De meeuwen die raken er een beetje bezeten van. Die letten helemaal nergens meer op. Die gaan fourageren op de mieren. En dat vinden ze zo lekker en daar worden ze zo wild van. Dat ze helemaal niet meer letten op het verkeer of op omliggende huizen. En zo gebeuren er eigenlijk gewoon heel veel ongelukken. En wij zijn tot 3 uur 's nachts bezig geweest om de meeuwen overal van de weg te halen. Ja. De meeuwen die nog leven worden opgevangen bij de Mikken in Middelburg. Vaak als ze alleen een afhangend vleugeltje hebben en ze krijgen daar heel veel liefde en zorg. En dan kunnen ze daarna wel weer uitgezet worden. Maar ze zullen ongetwijfeld niet allemaal het redden. Nee. En als deze meeuwen weer aangesterkt zijn, is gelukkig voor hen de tijd van de vliegende mieren weer voorbij. De politie heeft een 15-jarige jongen opgepakt voor een steekpartij in 's Heerenhoek. De jongen, afkomstig uit Vlissingen, zou een 24-jarige man uit Terneuzen hebben neergestoken. En dat gebeurde 's avonds in de Marktstraat. Het tweetal kreeg ruzie waarbij werd gestoken. Een incident in de relationele sfeer, noemt de politie het. In het stadhuis in Terneuzen is woensdag het allereerste steunpunt van de Belastingdienst geopend. Dat is een fysieke balie waar de Belastingdienst vragen beantwoordt. 7 jaar geleden is het belastingkantoor in Terneuzen gesloten, maar dat wordt te veel gemist. We hebben gezien dat we door de afgelopen jaren dat er toch nog een grote groep mensen is die behoefte heeft aan persoonlijk contact. En we hebben in Nederland toch nog een aantal, we noemen dat zelf witte vlekken, geografisch gezien. Terneuzen is een van die locaties. Witte vlekken, wat houdt dat in? Eigenlijk bedoel ik dus gewoon geografisch gezien een gebied waar wij als Belastingdienst niet goed vertegenwoordigd zijn. En waar vanuit die positie, als je daar als mens woont in Nederland, toch nog een eind moet reizen naar het eerstvolgende belastingkantoor. In totaal komen er 10 steunpunten in Nederland. Een schip vervangt het Abdijplein in Middelburg als festivalhart van het Zeeland Nazomerfestival dat 24 augustus begint. Het schip De Vrijbuiter meert 10 dagen lang telkens in een andere Zeeuwse haven aan met muzikale gasten aan boord.
Oorspronkelijk hadden we het idee om een boot aan te laten meren en dat het publiek op de kade kan gaan zitten. Nou, dat kan door de veranderde coronamaatregelen kan dat niet op dit moment. Dus dat gaan we sowieso volgend jaar doen. Wat we nu gaan doen is dat we wel de route doen en allerlei havens aandoen. En het publiek kan dan op de boot. Maken we 2 keer per dag een vaartocht. En waar een programma te zien is wat gecureerd is door Broeder Dierenman en door Peter Slager, de bassist van Bluff. En M, een spoken word artiest uit Rotterdam, die maakt een soort ode aan Zeeland. Dus die schrijft iedere dag ook een deel van de tekst wat het publiek dan te horen krijgt. En die wordt ook begeleid door muzikant Winterdagen. En daarnaast nodigen we nog andere gasten uit. Dus iedere dag zal het een beetje een verrassing zijn. Hachelijke minuten voor een hond op het strand van Breskes. Het dier kwam vast te zitten tussen paalhoofden. De Labrador kwam niet los en zijn baasje kreeg het ook niet voor elkaar. En daarom werd de hulp van de brandweer ingeroepen. Die maakte een plan van aanpak en ging aan de slag. De hond is er zonder kleerscheuren vanaf gekomen, meldt de opgeluchte brandweer op Facebook. De politie is op zoek naar de inzittende van deze auto. Die sloeg in de nacht van woensdag op donderdag over de kop op de Koudekerkseweg in Vlissingen. En raakte een bord en een verkeerslicht en kwam uiteindelijk ondersteboven tegen een flat tot stilstand. Een getuige vertelde de politie dat 2 of 3 inzittenden uit de auto kropen en er vandoor gingen. Er bleken 2 flessen met lachgas in de auto te liggen. De afsplitsing van de aandelen Evides moet veel geld in het laadje brengen van de armlastige Zeeuwse gemeente en de provincie. De Evides-aandelen worden weggehaald bij Pesem en in een nieuwe overheids-BV gestopt. Opbrengst jaarlijks 15 miljoen. Maar werkt het ook zo? Het gaat om deze 2 bedrijven, waterbedrijf Evides en energiebedrijf Pesem. De helft van de aandelen Evides is van Pesem. De andere helft is in handen van een aantal Zuid-Hollandse gemeenten. Evides moet worden losgemaakt van Pesem en de aandelen moeten terechtkomen in een nieuwe overheids-BV. De provincie en de 13 Zeeuwse gemeenten kunnen dan dividend opstrijken. En dat geld is hard nodig. Wij zijn gewoon de meest arme provincie van heel Nederland. Wij kleuren het meest rood op de financiële landkaart. Nou, dat wil je niet. En dat is ook een reden geweest in dat compensatiepakket wat uitonderhandeld is met ministeries om ook wat te doen aan de financiële positie van de provincie, maar ook van de Zeeuwse gemeenten. Uiteindelijk moet de overdracht van de Evides-aandelen jaarlijks 15 miljoen euro opbrengen. Maar het is wel de vraag in hoeverre een gemeente als Capelle daarvan zal profiteren. Vanaf 2026 is de bedoeling dat dat 15 miljoen op moet gaan leveren. En het aandeel van Capelle is dan ruim 100.000 euro, 112,5 om precies te zijn. En dat is een welkome bijdrage, laten we wel zeggen, want op dit moment hebben we niks. Maar Evides wordt niet de nieuwe Delta? Nee, Evides wordt zeker niet de nieuwe Delta. Ter vergelijking, 10 jaar geleden, toen Delta nog in de oude vorm bestond, ontvingen de aandeelhouders jaarlijks 50 miljoen euro. De gemeente Capelle kreeg toen zo'n 5 à 6 ton. Van Evides is dus maar een 1/5 te verwachten. Problemen met de Zeelandbrug donderdagmiddag. Daardoor ontstonden lange files van Zeeuwen en toeristen. Rond het middaguur kon de brug niet meer dicht door een technische storing. Niemand kon dus over de brug heen. Iedereen moest omrijden en dat heeft tot 2:30 's middags geduurd. In Renesse is donderdag de 8e teststraat van Zeeland geopend. Volgens de GGD was dat nodig. Nou, in Renesse is natuurlijk een heel toeristisch gebied van Zeeland. En we zien dan ook dat het aantal mensen dat hier verblijft gigantisch toeneemt. En de populatie mensen die komt zijn voornamelijk jongeren. En momenteel zit het coronavirus dus echt, verspreidt zich best snel onder de jongeren. De GGD benadrukt dat de testlocatie niet alleen voor jongeren en toeristen toegankelijk is, maar voor iedereen die een afspraak maakt. Voor nu is hij tijdelijk, maar mocht het nodig zijn, dan kan de teststraat ook na het toeristenseizoen open blijven. Provinciale staten zijn positief over nieuwe vervoersplannen voor Zeeland. Maar er is scherpe kritiek op de communicatie daarover. Dat bleek gisteren tijdens de laatste statenvergadering voor het zomerreces. Partijen willen iets gaan doen aan de lege bussen die door de provincie rijden. De bushalte verandert in een halte waar je een haltetaxi, buurtbus of flextaxi kan nemen. En dat voor dezelfde prijs. Toch maken veel mensen zich zorgen over de vervanging van de bus in de dorpen.
De SGP vindt dan ook dat de communicatie over het conceptplan beter had gekund. Laat dat nou gewoon zien. Ga er gewoon ergens mee beginnen. Bouw een bushalte om van hoe die er straks uitkomt te zien. Laat het aanvullende vervoer, laat het in werking treden. En maak daarvan animaties en dan gaan de mensen zien, aha, zo wordt het dus straks. Dat was de boodschap van partijgenoot Kees van den Bergen vandaag aan de gedeputeerden. Hoewel het plan wel degelijk de bushalte laat verdwijnen, willen veel partijen het vooral graag hebben over dat wat er voor terugkomt. Kijk, het is heel simpel. Het openbaar vervoer in alle dorpen blijft. En het is wel zo dat mensen niet meer de bus voor ze hun huis voorbij zien denderen, maar dat ze even door de haltetaxi worden opgepikt en vervolgens naar een hub worden gebracht. En op die hub kunnen zij weer stappen op een grote vervoersmiddel waar ze andere mensen ook nog zien. En waar ze dus samen met die andere mensen naar hun eindbestemming kunnen reizen. En dat regel je dan met een app. Iets waar 50PLUS vraagtekens bij zet. Er zijn heel veel ouderen die met de app overweg kunnen en ook digitaal goed de weg weten. Maar er is toch een categorie die wat minder daarmee overweg kan en eigenlijk digibet zijn. En daar wordt het een probleem voor je. We blijven het wel volgen, want misschien dat straks blijkt dat er wel heel veel dingen niet zo zwart liggen als wij veronderstellen. Maar in de eerste instantie vinden we gewoon dat er weinig rekening wordt gehouden met ouderen in het vervoersplan. Gedeputeerde Van der Maas hoort die kritiek ook, maar ziet het plan als een verbetering. Daarom gaat hij, in navolging van de oproep door zijn partij, nu aan de slag met de communicatie voor het plan. En die handschoen die pak ik graag op. En er zijn natuurlijk heel veel mooie manieren, denk aan korte filmpjes die je kunt maken om het verhaal te vertellen. En tegelijkertijd ben ik dan natuurlijk ook wel benieuwd naar de reacties op dat verhaal. De vakantie is begonnen en dat betekent rijden voor een speciale corona-sneltest. Voor het buitenland is vaak een negatief testbewijs nodig als je nog niet volledig gevaccineerd bent. In Middelburg stonden tientallen mensen in de rij voor de sneltest. We gaan morgen op vakantie naar Frankrijk, dus dat moet vandaag wel. En mijn moeder die zei, ja, ik heb er ook 5 kwartier gestaan, dus het zal waarschijnlijk al een poosje gaan duren. Ik keek net even mijn telefoon, maar het is nu al 50 minuten. Dus het is al best wel lang. U staat in de rij voor uw kinderen, maar waar zijn ze? Ja, hij had er geen zin meer in. Hij zit daar een boek te lezen. En nu mag u in de rij staan? Ja, zo werkt dat hè, met kinderen. Zoals je al ziet, het is flinke rij. Dat kan best een half uurtje gaan duren. We hebben geen annuleringsverzekering afgesloten, dus het is misschien niet zo slim, maar nee, ik vrees niet voor mijn vakantie. De provincie Zeeland laat 320.000 ton thermisch gereinigde grond, oftewel TGG, op het terrein van het recyclebedrijf Beelen bij Westdorpen onderzoeken. TGG is vervuilde grond die door verhitting is schoongemaakt. Maar het gebruik daarvan ligt onder vuur nadat het werd verwerkt in dijken in Bunschoten en Perkpolder. Want daar bleek de grond toch nog te veel vervuild te zijn. De grond bij Beelen in Westdorpen wordt gebruikt om terreinen bouwrijp te maken. En de provincie Zeeland wil weten of daardoor grondwater verontreinigd raakt. Ze laat de regionale uitvoeringsdienst onderzoek doen. Goedemorgen. Er zijn te veel aanmeldingen voor de zomerscholen in Terneuzen, Vlissingen en Middelburg. Bijna 50 kinderen die wel zijn aangemeld door hun basisschool kunnen niet terecht. Door corona zijn er meer kinderen met een achterstand en tegelijkertijd zijn er door het landelijke lerarentekort te weinig docenten. Met name in Terneuzen gaan er kinderen afvallen. De deelnemende basisscholen daar is gevraagd allemaal 1 of 2 van de aangemelde kinderen terug te trekken. Een heugelijke dag voor de 5-jarige Kelly en James deze week. Ze gaven elkaar het ja-woord op hun school in Kruiningen. Al 3 jaar is het koppel onafscheidelijk, maar na de zomervakantie komt daar verandering in, want de bruidegom verhuist en gaat naar een andere school. En dus werd de vriendschap voor eeuwig uitgesproken. Klasgenoten mochten getuigen zijn van de trouwerij. Wat is daarop je antwoord? Tot zover dit weekoverzicht van het nieuws in Zeeland. Zometeen weer het laatste nieuws van vandaag. Alvast een hele fijne zaterdagavond en tot morgen.